is moeilijk om een bladzijde om te slaan. Wanneer je weet dat er iemand niet meer zal zijn in het volgende hoofdstuk. En toch moet alles doorgaan. Mijn hele leven kan ik schrijven en denken dat ik alles snap. Bedweterig dat ik alles beter weet. Het anders zie en het anders hoor. En toch, pas als het stil is en donker, word ik kalm. Dan luister ik naar die stem in mijn hoofd. Mijn stem. Die me zegt dat ik moet opletten voor mijzelf. En dat ik nooit mag opgeven. Die constante tuut. Die me al jaren verder duwt. Een kristallen stilte. Zo fragiel als ik zelf. Zo nihil als niks ergs. Begrijp mij of begrijp mij nooit. Ik heb mijn eigen krankzinnigheid die mijn ziel alleen verder leidt. Ik ging van Paul van Ostaaien naar zalen opzwepen en ze weer loslaten. Van leven in zeven gezinnen naar helemaal alleen en opnieuw weer beginnen. Van zoeken naar woorden zonder biek of papier. Naar ze kerven in banken waar ik daarna werd buitengezwierd. Van luisteren naar anderen, zonder zelf te willen veranderen. En van ruiken naar pamperen, naar duiken en ankeren. Vastzitten. Het toelaten. En terug verder gaan. Weinig contact met de buitenwereld en toch denken dat je de wereld hebt gezien. Reizen is belangrijk. Wanneer je het kunt. Dat rood boekje of die groene kaart bepalen of ik vrij ben. Of ik ergens binnen mag. Plots ben ik iemand. Iemand die het vliegtuig mag nemen. Kijk, ik ben de piloot van mijn eigen geest. Daar vlieg ik, vrij, en laat ik alles toe. Goed of slecht, raar of bizar, gewoon op zoek naar het beste in mezelf. Zo warm omringd door individuen waar ik toch mee samenleef. Alleen in een stad die om anders en beter schreeuwt. Waar gewerkt wordt in ateliers en plannen bekokstoofd worden in de kleinste steeg. Nee, niet de rue de Boucher. Gewoon BXL een beetje bouger, bouger. Vooraleer van alles vlekkeloos verliep, verloor mijn vrijheid van wraak. Versmacht in een vicieuze vaart vond ik verdriet als vluchtgezel en vocht ik mij vrij van het verleden. Verdwaald, verward, toch verzekerd van veel. In vuur en vlam, door al hun gezever en toneel. Vechten en vroeten met vuisten en voeten. En vragen en vloeken, toch het juiste bedoelen. Veel van mijn tijd heb ik verloren voor niets. En veel van mijn wijk, die verkozen de streets. Ik ging schrijven over zaken waar ik zelf niet van wist. Wil ik die telen of neem ik het mee in mijn kist? Zoveel neergeschreven en ook zoveel gewist. Ik leef de laatste jaren met mijn hoofd in de mist. En soms ben ik nonchalant en dan werd Lander te pist. Toch kopte ik hem binnen door zijn perfecte assist. Zoals je hebt gemerkt was ik weemoedig en triest. Maar is dat niet het leven van een verdwaalde artiest? Waar ik ook ga liggen, mijn hoofd raast door. Geen rust door alle impulsen rondom mij. Zenuwachtig op zoek naar wat mij gelukkig kan maken. Omdat ik schrik heb om triestig te zijn. Schrik
om alleen te eindigen in een stad waar niemand naast zich kijkt. Alleen maar vooruit, alleen maar omhoog, alleen maar meer en alleen maar meer. Maar ook ik stap door mijn stad, ik fiets erdoor, vlieg erover, spuw erop, slaap ernaast, vergeet ze soms, verlies ze nooit, haat ze vaak, hou van haar, ik duw ze weg en ik pak ze terug, ze perst mij leeg en vult mij vol, ik zie haar graag, ik wil haar weg, ik ken ze niet, maar ik snap ze goed, ik breek ervoor en ik bouw ze op, want ik herken mezelf wanneer ze even stopt.